نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، best brothers, best sisters, best luisteraars. Het onderwerp van vandaag betreft de profeet Salih alayhi salam. Dit is de tweede Arabische profeet, ook van het nageslacht van Sam, de zoon van Nuh alayhi salam. Salih alayhi salam wordt 9 keer in de Koran genoemd. Zijn volk Thamud 24 keer. En Salih alayhi salam, zoals wij hebben gezegd, is een Arabier. En zijn volk Thamud ook. Het volk Thamud woonden op een plek die Al-Hijr wordt genoemd. Dat is een bergachtig gebied tussen Tabuk en Al-Hijaz. En dat is ongeveer 380 kilometer verwijderd van Al-Madina. Dit volk is gekomen na het volk Aad. Zoals Allah subhanahu wa ta'ala duidelijk heeft gezegd in Surat Al-A'raf vers 74. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد. En gedenk toen hij jullie tot opvolgers maakten na de ondergang van het volk Aad. Het volk Thamud, daarover wordt gezegd dat zij Aad al-Thaniye zijn, de tweede Aad. En zij stonden bekend als veehouders, als mensen van het landbouw, van het land omploegen. En Allah subhanahu wa ta'ala heeft hen vele zegeningen en ni'am, gunsten, geschonken. Hij zegt hierover in Surat Al-A'raf vers 74. وَذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَادِ وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ. En gedenkt toen hij jullie tot opvolgers maakten na de ondergang van Aad, en jullie en hij jullie op aarde vestigde. تتخذون من سهولها قصورا. En jullie namen van haar vlakten om er paleizen op te bouwen. وتنحتون الجبال بيوتا. En zij sneden, bewerkten. Ze waren in staat. Allah subhanahu wa ta'ala had hen deze kracht gegeven. Dat zij in staat waren om rotsen stuk te maken. En deze te snijden, te bewerken. Uit te hakken. En daarvan woningen maken. Er wordt gezegd, beste mensen, dat 4 mannen ongeveer 10 maanden nodig hebben om 1 kamer van een rots te maken. Maar zij waren meesters hierin. Een grote gunst die Allah subhanahu wa ta'ala aan hen heeft gegeven. Allah subhanahu wa ta'ala zegt in een andere vers, in Surat al-Fajr, vers 9. وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ.
en Thamud die de rotsen kapot maakten, bewerkten en daarvan hun woningen maakten, bilwaad, in de vallei. Allah subhanahu wa ta'ala had hen tuinen, bronnen, akkerlanden, palmbomen en andere grote ni'am geschonken. Maar wat was hun tegenprestatie? Wat was hun antwoord op deze gunsten? Waren zij dankbaar? Toonden zij dankbaarheid aan degene die hen deze gunsten had geschonken? Aan de Heer der werelden? Aanbaden zij alleen maar Allah subhanahu wa ta'ala? Gebruikten zij deze gunsten om dichter bij Allah subhanahu wa ta'ala te komen? Of waren zij ondankbaar? En gebruikten zij deze gunsten om Allah subhanahu wa ta'ala te ongehoorzamen? En het tweede was het geval, beste mensen. Zij waren ondankbaar. En zij vielen in grote zonden. Zij zaaiden verderf op aarde. En zij vielen in afgoderij, in een shirk. En toen zond Allah subhanahu wa ta'ala Salih alayhi salam uit hun volk naar hen toe. Allah subhanahu wa ta'ala zegt hierover in Surat An-Naml, vers 45. Vers 45. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ. En voorzeker, wij zonden hun broeder, hun broeder in de afkomst. Want wij, zoals wij hebben gezegd, heb je twee soorten broederschap. Broederschap in het geloof, en dat is alleen maar tussen de moslims. En de tweede vorm van broederschap is broederschap in de afkomst, en dat is tussen alle mensen. Wij zonden hun broeder in de afkomst, Salih alayhi salam, naar het volk Thamud. En hij zei tegen hen: aanbid alleen Allah subhanahu wa ta'ala. فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ. En dit volk splitste zich toen in tweeën, die met elkaar reden twisten. Eén groep, die werd gelovig, die volgde Salih alayhi salam. Maar een veel grotere groep, beste mensen, verwierp Salih alayhi salam en ongehoorzaamden hem. De ongelovige groep, daarover zegt Allah subhanahu wa ta'ala in Surat Al-A'raf, vers 75. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه. De vooraanstaande van degenen die hoogmoedig waren onder zijn volk, die zeiden tegen de zwakken die gelovig werden, en niet alle zwakken werden gelovig, maar de zwakken die gelovig werden, tegen hen zeiden deze vooraanstaande: weten jullie zeker dat Salih alayhi salam de waarheid spreekt? Weten jullie zeker dat hij door zijn Heer gezonden is? Hebben jullie hiervoor tekenen, bewijzen? Volgen jullie hem aan de hand van bewijzen en van tekenen? Zijn jullie 100% zeker dat hij de waarheid spreekt? Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. En zij zeiden: voorwaar, wij geloven in datgene waarmee hij is gekomen. En let op dit antwoord, beste mensen.
Zij volstonden niet alleen met het woord ja. Ze zeiden niet, wij geloven in de profeet Salih alayhi salam. Nee, ze gaven het antwoord dat zij geloofden in datgene waarmee Salih alayhi salam is gekomen. Zij volgen Salih alayhi salam. Zij geloven dat hij is gezonden door Allah subhanahu wa ta'ala. En ook zij geloven in het feit waarmee hij is gekomen. In de boodschap waarmee hij naar zijn volk is gekomen. Toen antwoordde de ongelovige groep. قَالَ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا بِالَّذِي آمَنْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ Surat al-A'raf vers 76. Degene die hoogmoedig waren, die zeiden voorwaar, wij geloven niet in hetgeen waarin jullie geloven. Zij waren arrogant. Ze waren hoogmoedig. En dit is de sunnatullah in zijn schepping, beste mensen. De zwakken, de armen, de mensen die geen hoge functies bekleden, over het algemeen zijn dit de mensen die de profeten volgen. Waarom? Omdat zij gewend zijn om bevelen op te volgen. Van hogere hand. In het dunia. Zelfs als hun leider onrechtvaardig is, zijn zij gewend om de geboden en de verboden uit te voeren. Laat staan, beste mensen. Als degene die hen bevelen geeft, geboden en verboden, Allah subhanahu wa ta'ala is. Dit in tegenstelling tot de hoogmoedigen. Die zijn niet gewend dat zij worden bevolen. Die zijn niet gewend dat zij te horen krijgen, dit mag je doen, dit mag je niet doen. Want zij zijn gewend, beste mensen, dat zij deze bevelen geven. Ze zijn totaal niet gewend dat zij volgelingen zijn. Ze zijn gewend dat zij worden gevolgd. En daarom is het zo zwaar voor hen om de boodschap van de profeten te accepteren. Salih alayhi salam nodigde hen uit naar het tawhid. Zoals alle profeten en boodschappers. Hij was niet gekomen om te concurreren met de mens in rijkdom of in geld. Nee. Hij had maar één doel. Één groot doel. Om de boodschap over te brengen dat niemand het recht heeft om aanbeden te worden behalve Allah subhanahu wa ta'ala. Da'wa van Salih alayhi salam die was begonnen. Hij probeerde zijn volk te herinneren aan het feit dat Allah subhanahu wa ta'ala hen heeft geschapen. Allah subhanahu wa ta'ala zegt in surat Hud vers 61. Huwa ansha'akum min al-ard. Hij is degene die jullie uit de aarde heeft doen ontstaan. En die jullie daarop heeft gevestigd. Als dit het geval is. En Salih spreekt, alayhi salam, spreekt zijn volk aan. Als dit het geval is. Als Allah subhanahu wa ta'ala jullie heeft geschapen. En jullie heeft gevestigd op aarde. Waarom kennen jullie dan deelgenoten toe aan hem? Waarom aanbieden jullie naast hem andere afgodsbeelden? Wat hebben deze beelden voor jullie gedaan? Hebben zij jullie geschapen? Hebben zij jullie gevestigd op aarde? Nee, sterker nog, jullie hebben deze gemaakt. Hoe kunnen jullie dan deze aanbidden? Hoe kunnen jullie iets aanbidden wat jullie zelf hebben gemaakt en laten jullie degene die jullie heeft geschapen links liggen? Het antwoord van de ongelovigen
En de reactie van hen wordt beschreven in Surat Hud, vers 62. Qalu ya Salih. Ze zeiden, O Salih. Qad kunta fina marjuwan qabla hada. O Salih. Waarlijk, hiervoor was jij te midden van ons iemand waarop wij onze hoop hadden gevestigd. Voordat jij beweerde dat jij een boodschapper was, gezonden door Allah subhanahu wa ta'ala, om uit te nodigen naar het tawhid, om te waarschuwen voor een shirk, was jij bij ons een eerlijke persoon. Jij was betrouwbaar, verstandig, jij zat op ons geloof, op onze lijn. We hadden onze hoop op jou gevestigd, dat jij een van onze leiders zou zijn. Je was geliefd bij ons, je was dierbaar bij ons. Je was iemand met een gezond verstand. Maar vandaag, sinds jij met deze bewering bent gekomen, heb jij dat allemaal vernietigd. Al deze denkbeelden die wij over jou hadden, heb jij vernietigd. Subhanallah. Dit geeft toe, of dit geeft aan, hoe oneerlijk deze mensen zijn. Hij was geliefd bij hun. Hij was dierbaar bij hun. Betrouwbaar, eerlijk. Maar op het moment dat hij kwam met de openbaring, die in hun ogen niet in overeenstemming was met hun lusten en begeerten, zeiden ze tegen hem wat zij net hebben gezegd. Ze zeiden ook tegen hem: Atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Verbied jij ons dat wij aanbidden wat onze vaderen en voorouders aanbaden? Nodig jij ons uit naar het alleen aanbidden van Allah subhanahu wa ta'ala? En wij moeten datgene wat onze voorouders hebben aangebeden of aanbaden, dat moeten we laten liggen. Salih alayhi salam herinnerde zijn volk aan de vele gunsten die Allah subhanahu wa ta'ala aan hen heeft gegeven. In Surat al-A'raf, vers 74. وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. أي الله سبحانه وتعالى heeft jullie gevestigd op aarde. Jullie namen van haar vlakten om er paleizen op te bouwen. En jullie waren in staat, meesters. Ze waren zo vakbekwaam dat zij de rotsen, de bergen zo konden bewerken dat zij daarvan hun woningen maakten. En toch kenden zij deelgenoten toe aan Allah subhanahu wa ta'ala. Salih alayhi salam probeerde zijn volk bang te maken en wees hen erop wat Allah subhanahu wa ta'ala met de vorige ongelovigen heeft gedaan. Met het volk Aad. وَذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَاد. Al-A'raf 74. En gedenkt toen Allah subhanahu wa ta'ala jullie als opvolgers heeft gemaakt naar het volk Aad, nadat hij de ongelovigen van het volk Aad had vernietigd. Salih alayhi salam probeerde zijn volk wakker te schudden. Hij probeerde hen duidelijk te maken dat zij niet voor niets zijn geschapen. Dat zij zijn geschapen met een groot doel. En dat zij bevelen, opdrachten moeten opvolgen. In al-Shu'ara, Surat al-Shu'ara, vers 146 tot en met 150, wordt dit duidelijk gemaakt. Allah subhanahu wa ta'ala zegt hier: Atutrakuna fima hahuna aminin.
في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون. Denken jullie echt dat Allah subhanahu wa ta'ala jullie in veiligheid heeft gebracht? In veiligheid heeft gebracht. Te midden van bronnen, van tuinen, akkerland, dadelpalmen. En jullie bouwden huizen in de bergen. Denken jullie echt dat Allah subhanahu wa ta'ala jullie al deze gunsten heeft gegeven zonder bevelen, zonder geboden en verboden? فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ. Vrees dan Allah subhanahu wa ta'ala en gehoorzaamt mij. Salih alayhi salam was zachtaardig. Hij bleef vriendelijk. In Surat Hud, vers 63, zei hij: قَالَ يَا قَوْمُ أَرَأَيْتُمْ إِن كُنْتُ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّي. Hij zei: O mijn volk, wat denken jullie? Als ik op een duidelijk bewijs van mijn Heer steun. وَآتَانِي مِنْهُ رَحْمَةً. En hij mij de openbaring heeft geschonken. فَمَنْ يَنْصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِنْ عَصَيْتُ. Wie kan mij dan de bestraffing van Allah subhanahu wa ta'ala laten voorkomen als ik hem ongehoorzaam ben? Als ik stop met deze verplichting, als ik stop met het verkondigen van deze boodschap, wie van jullie kan mij dan helpen als Allah subhanahu wa ta'ala mij zal bestraffen? En ook hier, beste mensen, zien wij dat de reacties van het volk Thamud precies dezelfde reactie zijn als het volk van Aad. Zij beschuldigden hem. Zij maakten hem belachelijk. Zij zeiden tegen hem: قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. أو صالح, waarlijk, hiervoor was jij te midden van ons iemand waarop wij onze hoop hadden gevestigd, een betrouwbare persoon, een dierbare persoon. Verbied jij ons dat wij aanbidden wat onze voorvaderen aanbaden? En voorwaar, wij verkeren in grote twijfel over hetgene waartoe jij ons oproept. Onze harten twijfelen. Dit beweren zij. En zij beweren zelfs dat als zij wisten dat hij uitnodigt naar de waarheid, zij hem zouden volgen. Dit is spotdrijven met de profeet Salih alayhi salam. Dit is hem belachelijk maken. En ze gingen verder. Ze bestempelden hem als meshoor, zoals duidelijk in Surat al-Shu'ara staat, vers 153. Innama anta min al-musahharin. Zij zeiden: voorwaar, jij behoort slechts tot de betoverden. Ze hebben sihr bij jou gepleegd. Jij bent betoverd. En zoals wij eerder hebben gezegd, de reacties van de volkeren herhalen zich. Zoals Allah subhanahu wa ta'ala heeft gezegd in Surat Fussilat, vers 43. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Er wordt jou niets gezegd wat waarlijk tot elke boodschapper is gezegd voor jou. Het volk van Salih alayhi salam verwierp zijn da'wa. Zonder enige vorm van bewijs.
En de grootste oorzaak, beste mens, is dat zij zeiden, ettenhana en na'buda ma ya'budu aba'una. Verbied jij ons om datgene aan te bidden die onze voorvaderen hebben aanbeden? Zij volgden hun voorouders blindelings. En daarom was het moeilijk voor hen om de waarheid te accepteren. Zij waren blind gemaakt voor de waarheid. En daarom, Allah subhanahu wa ta'ala zegt heel vaak in de Koran, afala tatadhakkaroon, afala tatafakkaroon, la'allakum ta'qiloon. Begrijpen jullie dat niet? Denkt na over dit. Hij motiveert ons om na te denken met ons verstand over dit geloof. Saleh alayhi salam, ondanks deze beschuldigingen, bleef hij doorgaan met zijn da'wa. Ondanks de leugens, het bespotten, bleef hij doorgaan met het verkondigen van de boodschap van Allah subhanahu wa ta'ala. En het volk Thamud werd moe van hem. Zij hadden er genoeg van. Zij verzamelden zich op een dag allemaal op een plek. En toen kwam Saleh alayhi salam. En zoals gewoonlijk nodigde hij hen uit naar het tawhid. En waarschuwde hij hen voor een shirk. En toen zeiden zij tegen hem, fa'ti bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Surat al-Shu'ara, vers 154. Breng ons een teken als jij tot de waarachtige behoort. Als jij beweert dat jij de waarheid spreekt, breng ons een teken zodat wij jou zullen volgen. Als jij wil dat wij jou gaan geloven en volgen, laat dan een teken zien. Zij zeiden tegen Saleh alayhi salam, zie jij deze rots, een grote rots, voor hen. En iedereen is aanwezig. Het hele volk heeft zich verzameld. En hij antwoordde met ja. Toen zeiden zij tegen hem, laat uit deze rots een naqa, een vrouwtjeskameel, tevoorschijn komen. Maar deze kameel moet wel een kameel zijn die zwanger is. Die een jonge kameel in haar buik draagt van 10 maanden. Dit wordt genoemd in heel veel kutub, boeken van het tafsir. Saleh alayhi salam, die zei tegen hen, als ik dit doe, zullen jullie mij dan volgen? En het antwoord was ja. Hij stond op, Saleh alayhi salam. Hij bad 2 raka'at. Hij richtte zich tot Allah subhanahu wa ta'ala. Tot de Heer der werelden. Tot degene die tot alles in staat is. En de rots die voor hen was, die begon te bewegen. Te barsten. En alle aanwezigen die bleven kijken wat er zou gebeuren. En toen zagen zij iets groots. Een geweldige aanblik. Een geweldige macht. Een duidelijk bewijs. Zij zagen datgene wat zij aan hem hebben gevraagd. Een naqa. Een vrouwtjeskameel. Die precies voldeed aan de voorwaarden die zij wilden. Sommige geleerden die zeggen, waaronder de grote geleerde imam al-Sa'di rahimahullah azza wa jal, dat het vrouwtjeskameel
is gekomen, maar niet uit de rots. De rots, daarvoor is geen duidelijk bewijs, en daarom kunnen wij dit niet accepteren. Het feit blijft dat zij hebben gekregen wat zij wilden. Een groot teken. Een duidelijk bewijs. En daarom werden velen van hun gelovig. Maar een veel grotere groep, die bleef op ongeloof. Die bleef op dwaling. Die bleef koppig. Die bleef hoogmoedig. Allah subhanahu wa ta'ala zegt in Surat al-A'raf, vers 73. قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِّن رَبِّكُمْ هَذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةٌ فَذَرُوهَا تَأْكُلْ فِي أَرْضِ اللَّهِ. Waarlijk, er is een duidelijk bewijs van jullie Heer tot jullie gekomen. Dat is de vrouwtjeskameel. Als het teken voor jullie, laat haar daarop of daarom op de aarde van Allah subhanahu wa ta'ala eten. وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ. En doe haar geen kwaad. Elke vorm van soe, van kwaad. Niet in haar drinken. Of in haar eten. Of haar doden. Of haar slachten. Nee. Elke vorm van kwaad was verboden. En in Surat al-Qamar, vers 27... zegt Allah subhanahu wa ta'ala, inna mursilu naqati fitnatan lahum. Wij zullen de vrouwtjeskameel zenden als een beproeving voor hen. Fartaqibhum wastabir. Let daarom op. Hey, Allah subhanahu wa ta'ala spreekt Saleh alayhi salam aan. Let daarom op. Of let daarom op hen. Kijk wat zij gaan doen. Wees geduldig. En Allah subhanahu wa ta'ala waarschuwde hen voor het geval dat zij deze kameel iets aan zouden doen. فَيَأْخُذُكُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Anders zal een pijnlijke bestraffing jullie grijpen. Allah subhanahu wa ta'ala vertelt in Surat al-Shu'ara, vers 155, لَهَا شِرْبٌ وَلَكُمْ شِرْبُ يَوْمٍ مَعْلُومٌ. Saleh zei tegen zijn volk, zij heeft recht om te drinken, uit de putten die jullie hebben, en jullie recht om te drinken. Ieder op een vastgestelde dag, één dag voor de vrouwtjeskameel, en de andere dag, de volgende dag, voor het volk Thamud. En de dag waarop de vrouwtjeskameel uit de putten zou drinken, van die dag maakte zij gebruik om van haar melk te drinken. En in Surat al-Qamar, vers 28, وَنَبِّئْهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ كُلُّ شِرْبٍ مُحْتَضَرٍ. En bericht hen dat het water onder hen en de kameel verdeeld moet worden, ieder om de beurt. Eén dag voor de kameel, één dag voor hen. Dus Allah subhanahu wa ta'ala, die gaf hen een hele duidelijke opdracht, een waarschuwing, een verbod. Zij mochten niet deze kameel schaden, kwaad doen. Het volk Thamud, hielden zij zich aan dit verbod? Hielden zij zich aan deze waarschuwing? Allah subhanahu wa ta'ala, die vertelt in Surat al-Qamar, vers 23 tot en met 26. كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِالنُّذُرُ. Het volk van Thamud loochende de waarschuwing. Zij verwierpen deze waarschuwing. فَقَالُوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعور. En ze zeiden toen,
zullen wij één persoon, een mens, voor ons volgen? Voorwaar, als we dit zouden doen, dan zouden wij in dwaling en in een toestand van krankzinnigheid verkeren. أُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا, is de vermaning juist aan hem onder ons neergezonden? Wie is hij? Heeft hij een betere positie dan ons, dat juist aan hem de openbaring is verkondigd? بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرْ, terwijl hij een leugenaar, een zware, schaamteloze leugenaar is. Zij hielden zich dus niet aan deze waarschuwing, aan dit verbod van de Heer der werelden. En zij besloten om het dier, de vrouwtjeskameel, te doden. Er zijn verschillende meningen over degene die de naqa heeft gedood. De eerste mening is dat er een vrouw was genaamd Saduq, de dochter van Al-Muhayya. En deze vrouw was een hele mooie vrouw. En die zei tegen een man genaamd Misra, de zoon van Muharrij, ik trouw met jou, met als voorwaarde dat mijn bruidschat, dat moet de naqa zijn van Salih alayhi salam, het vrouwtjeskameel. De tweede mening is dat er een vrouw was genaamd Uneiza, een oude vrouw die 4 dochters had. En zij zei tegen een man genaamd Qaddar ibn Salif, ik geef jou van mijn dochters wie jij wil, met 1 voorwaarde, dat jij de naqa van Salih alayhi salam dood. En de derde mening is dat Qaddar ibn Salif en Misra ibn Muharrij samen de dood op hun geweten hebben. Misra die vuurde een pijl af op de vrouwtjeskameel. En deze raakte of trof haar onderpoot. En toen kwamen alle vrouwen uit het dorp, uit het volk, die kwamen naar buiten. Die begonnen te schreeuwen. Die begonnen iets aan te wakkeren, op te stoken. Die zeiden en schreeuwden, dood de naqa van Salih alayhi salam. En toen kwam Qaddar ibn Salif en die doodde haar met een zwaard. En toen viel de naqa, die viel op de grond. En toen stak hij haar in haar nek. Allah subhanahu wa ta'ala zegt hierover in Surat al-Shams, vers 14. فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا, maar zij logende hem en doodden haar. En let op dat taalgebruik van Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'aqaruha, hij gebruikt meervoud. Zij hebben haar gedood. Waarom? Daarover zeggen de geleerden dat iedereen die ongelovig was uit het volk Thamud goedkeuring gaf en tevreden was met de dood van die naqa. En daarom zegt Qatada, een van de tabi'een, rahimahullahu azza wa jal, hij zegt, degene die die naqa had gedood, die sprak voor het doden het ongelovig deel van zijn volk aan. En hij zei, ik dood haar pas op het moment dat jullie allemaal goedkeuring geven. En zij gaven die goedkeuring. De kinderen gaven die goedkeuring. De mannen, de vrouwen,
alle ongelovigen, die gaven deze goedkeuring. En daarom wordt deze grote daad aan ieder van hen toegeschreven. Allah subhanahu wa ta'ala zegt, فَعَقَرُوا النَّاقَةَ وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ. Ze hebben de naqa, hebben zij gedood. وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ. En ze hebben het bevel van Allah subhanahu wa ta'ala naast hun neergelegd. وَقَالُوا يَا صَالِحِ اِئْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. O Salih, laat de bestraffing tot ons komen als jij tot de boodschappers behoort. Subhanallah. Ze zijn ongehoorzaam in het bevel van Allah subhanahu wa ta'ala. In het feit dat hij hen heeft verboden om enige vorm van kwaad toe te brengen aan de naak. Zij spotten met hem. En zij willen een bespoediging van de bestraffing. I'tina bima ta'iduna in kunta min al-mursaleen. Als jij tot de boodschappers behoort, is er een grote vorm van het bespotten, beste mensen. De bestraffing begon met geen regen. Als een teken voor waarschuwing. Als een teken van waarschuwing. En sommigen van de ongelovigen die zeiden, dit komt door Salih alayhi salam en zijn volgelingen. Zoals duidelijk staat in Surat An-Naml vers 47. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak. Zij zeiden, jij en jouw volgelingen zijn de oorzaak van geen regen. Toen antwoordde Salih alayhi salam, qala ta'irukum 'inda Allah. Jullie zonden, jullie afgoderij, dat is een oorzaak van geen regen. Bel entum qawmun tuftanun. Jullie zijn beslist een volk dat op de proef wordt gesteld. Met het goede, met het slechte. Om te kijken of jullie berouw zullen tonen. Om te kijken of jullie terugkeren naar jullie schepper. Zij wilden een bespoediging van de straf, toch? Toen zei Salih alayhi salam, na 3 dagen zal deze bestraffing komen. فَقَالَ تَمَتَّعُوا فِي دَارِكُمْ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ ذَلِكَ وَعْدٌ غَيْرُ مَكْذُوبٍ. Surat Hud vers 65. Blijf 3 dagen in jullie huizen. Geniet maar deze 3 dagen. Dat is een belofte die niet kan worden geloogend. Deze mensen waren zo afgedwaald, beste mensen, dat zij zelfs in deze 3 dagen Salih alayhi salam en zijn familie wilden vermoorden. Allah subhanahu wa ta'ala zegt in Surat An-Naml vers 48 tot en met 51. Wa kana fil madina tis'atu rahd yufsiduna fil ard wa la yuslihun. In de stad van het volk Thamud was een groep van 9 man die verderf zaaiden op aarde en die zich niet beterden. Qalu taqasamu billah. Zij zweerden bij Allah subhanahu wa ta'ala. Onderling, ieder tegen de ander. Lanubayyitannahu wa ahlah. Dat wij een nachtelijke aanval doen tegen Salih alayhi salam en zijn familie. Wij gaan hun uitroeien, vermoorden, doden. Thumma lanaqulanna liwaliyyi. En daarna zullen wij zeggen tegen hun erfgenamen, tegen hun families, ma shahidna mahlika ahli. Wij waren geen getuigen van de dood van Salih en zijn familie. Wa inna lasadiqun. En voorwaar, wij zijn waarachtig. Wij zweren dat wij daar niets mee te maken hebben. Wa makaru makra. En zij beraamden deze list. Een grote list.
Zij wilden Salih alayhi salam vermoorden en zijn familie. Maar zij stonden niet stil bij de Heer der werelden. وَمَكَرْنَا مَكْرَا. En wij beraamden een list. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Terwijl zij het niet beseffen. Ze stonden niet stil bij de Heer der werelden, bij de alwetende, degene die weet wat zich in de harten afspeelt. Toen zei Allah subhanahu wa ta'ala, فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ. En zie hoe het einde van hun list was. Wat was die einde, beste mens? Hoe is dat afgelopen? أَنَّا دَمَّرْنَاهُمْ وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ. Dat wij hen en hun volk vernietigden. Allemaal. Het ongelovige deel van het volk zal worden vernietigd. Hoe zijn deze mensen vermoord? Of hoe zijn deze mensen vernietigd? Deze groep die Salih alayhi salam wilde vermoorden en zijn familie. Sommigen zeggen dat Allah subhanahu wa ta'ala die nacht engelen stuurde naar het huis van Salih alayhi salam om deze te bewaken. En toen deze mannen aankwamen, deze groep, met hun zwaarden, en zij stonden klaar om Salih alayhi salam en zijn familie te doden, werden zij bekogeld door de engelen met stenen. Zij zagen de stenen, maar zij zagen niet degene die deze stenen gooide. En de engelen hebben hun helemaal vernietigd. Zo erg dat het volk, toen zij deze lichamen zagen van deze groep mensen, zagen zij dat deze lichamen helemaal gebarst waren, gespleten waren door de stenen die de malaïka, de engelen, op hen hebben gegooid. Een andere mening is dat zij bij een voet van een berg zaten, naar elkaar keken. Keken hoe zij precies het huis van Salih alayhi salam zouden moeten binnentreden. En toen viel deze berg op hen. En vernietigde hij deze groep mensen. Zoals gezegd, Allah subhanahu wa ta'ala heeft hen 3 dagen gegeven. Op de donderdag werd het volk wakker met gele gezichten. Op de vrijdag met rode gezichten. Op de zaterdag waren hun gezichten zwart geworden. Toen gingen zij zitten op hun plekken, in hun woningen. Afwachten. Wachten op de bestraffing. Op de belofte die zal komen. En zondag precies bij zonsopgang kwam deze bestraffing. Sommige geleerden, beste mensen, waaronder de grote geleerde imam al-Sa'di rahimahullahu azza wa jal, spreekt het verhaal van dat hun gezichten veranderden van geel naar rood naar zwart tegen. En zegt dat hiervoor geen bewijs is. Zoals gezegd, kwam de bestraffing, de vernietiging, de aarde die begon te trillen, te bewegen, te beven en er kwam een kreet, een geluid, een heel hard geluid die alle geluiden van alle bliksems en alles op aarde overtreft. De aarde van beneden, het geluid van boven, zo hard dat hun harten barsten, verscheurd werden
in een fractie van een moment. En iedereen was vernietigd. Allah subhanahu wa ta'ala zegt in Surat al-A'raf vers 78. فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Toen greep de aardbeving hen, waardoor zijn lichamen zonder zielen, zonder beweging werden in hun huizen. En in Surat Fussilat vers 17. فَأَخَذَتْهُمْ صَاعِقَةُ الْعَذَابِ الْهُونَ. Waarop de bliksemslag hen trof. وَنَجَّيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Surat Fussilat vers 18. En wij redden de gelovigen, Salih alayhi salam, en degene die hem volgde, die gelovig werden, die deze groep, die heeft Allah subhanahu wa ta'ala gered. Ka'allam yaghnaw fiha, zegt Allah subhanahu wa ta'ala in Surat Hud 68. Deze bestraffing was zo erg, alsof zij daar nooit hadden gewoond. Alsof zij daar nooit hadden geleefd. Alsof zij nooit hadden bestaan. En toen sprak Salih alayhi salam tegen hen. En ze zijn dood. Ze zijn vernietigd. Hij richtte zich naar hen toe en zei, zoals Allah subhanahu wa ta'ala duidelijk zegt in Surat al-A'raf, vers 79. Fatawalla anhum. وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي. Toen wende Salih alayhi salam zich tot hen en zei, o mijn volk, voorzeker, ik heb jullie een boodschap van mijn Heer verkondigd. ونصحت لكم. En ik heb jullie raad gegeven. ولكن لا تحبون الناصحين. Maar jullie houden niet van de raadgevers. Ik heb jullie gewaarschuwd, maar jullie wilden niet luisteren. Ook van dit verhaal, beste mensen, kunnen wij verschillende profijtvolle lessen uittrekken. Een van de lessen is het belang van het tawhid. En zoals wij hebben gezegd, alle boodschappers zijn gestuurd om hun volkeren duidelijk te maken dat niemand het recht heeft om aanbeden te worden behalve Allah subhanahu wa ta'ala. Een andere belangrijke les is dat wij 100% moeten geloven dat Allah subhanahu wa ta'ala tot alles in staat is. Zoals wij duidelijk hebben gezien bij het verhaal van een naqa. En ook duidelijk hebben gezien bij de grote bestraffing die Allah subhanahu wa ta'ala heeft gerealiseerd bij het volk van Salih alayhi salam. Een andere belangrijke les is dat wij altijd dankbaar moeten zijn voor de gunsten die Allah subhanahu wa ta'ala ons heeft gegeven. Dat wij deze gebruiken om dichter bij hem te komen. Dat wij deze moeten gebruiken om hem te gehoorzamen. En dat wij moeten oppassen dat deze gunsten ons niet misleiden. Geen oorzaak zijn dat wij zonden gaan plegen. Zoals het volk Aad. Zoals het volk Thamud. Dat wij ons ook realiseren en beseffen dat wij worden gevraagd op de dag des oordeels over deze gunsten. Zoals duidelijk staat in een overlevering van de profeet alayhi salatu wassalam. Inna awwala ma yus'alu anhu al-'abd. Het eerste wat een dienaar zal worden gevraagd, yawm al-qiyam, op de dag des oordeels, min al-na'im, van de gunsten. En yuqala lah, dat er tegen hem wordt gezegd, alam nusahhi laka jismak. Hebben we jou geen gezond lichaam gegeven? وَنُرْوِيَكَ مِنَ الْمَاءِ الْبَارِدِ. En we hebben jou te drinken gegeven of je dorst gelest met koud water.
Naam, beste mensen. Naam, beste broeder. Beste zuster. Als het mooi weer is. En de zon schijnt. En je zweet. En je wenst op dat moment. Een slok koud water. Om jouw dorst te lessen. Besef je dan. Realiseer je dan. Op het moment. Dat jij deze glas in jouw hand hebt. Voordat je het opdrinkt. Dat jij hierover wordt gevraagd op de dag des oordeels. Dat je hierover wordt afgerekend. Sterker nog, dit is het eerste waar je over wordt gevraagd. Als dit het geval is. Met iets. Waar wij behoefte aan hebben. Hoe zit het dan, beste mens. Met de liters. Water. Drank. Die wij verspillen. Met het eten. Wat wij verspillen. Met de rijkdommen. Die ons niet dichter bij Allah subhanahu wa ta'ala brengen. Velen. Van de moslims. Hebben het moeilijk. Die eten niet. Zoals jij eet. Die drinken niet. Wat jij drinkt. Die slapen niet. Hoe jij slaapt. Maar waar is onze shukr? Waar is onze dankbaarheid? Naar Allah subhanahu wa ta'ala toe. Waar is onze liefdadigheid? Naar deze mensen toe. Naar de mensen die het moeilijk hebben. Die niet kunnen eten wat wij eten en die niet kunnen drinken wat wij drinken. Daarom, beste mensen, moeten we bang zijn. Dat deze gunsten op het moment dat deze niet worden gebruikt in het gehoorzamen van Allah subhanahu wa ta'ala. Dat deze gunsten worden afgenomen. En we worden erover gevraagd. En Allah subhanahu wa ta'ala of de profeet alayhi salatu wassalam. Die zegt in een overlevering. Die authentiek is. Dat een dienaar op de dag des oordeels. Komt. En dan zal Allah subhanahu wa ta'ala tegen hem zeggen. Alam aj'al laka sam'an wa basaran wa malan wa waladan. Heb ik jou geen oren gegeven. Ogen. Rijkdommen. Kinderen. وَسَخَّرْتُ لَكَ الْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ Heb ik jou geen vee gegeven? Landbouw, akkerbouw. وَتَرَكْتُكَ تَرْعَسُ وَتَرْبَعُ En heb ik jou niet gelaten? Dat jij het voor het zeggen hebt. Dat je kan doen. Wat je ermee wil. وَتَرْبَعُ Dat je er geld mee kan verdienen. فَكُنْتَ تَظُنُّ أَنَّكَ مُلَاقِيَّ فِي يَوْمِكَ هَذَا Stond je erbij stil. Dat jij mij. Vandaag zou treffen. En dan zal de dienaar zeggen. La, nee. Hij stond er niet bij stil. Hij besefte dit niet. Zoals velen van ons. Wat zal Allah subhanahu wa ta'ala tegen hem zeggen? Al yawma ansaka kama nasitani. Vandaag zal ik jou vergeten. Zal ik jou laten. Zoals jij mij hebt gelaten. Sommige geleerden die zeggen hierover. Ik zal jou laten in de bestraffing die ik voor jou heb voorbereid. En een andere belangrijke les, beste mensen. Is dat wij niet blind moeten volgen. Dat wij ons verstand moeten gebruiken. Het volk van Aad. En Thamud, die waren blind voor de waarheid. Die hielden zich vast aan hun voorouders. Gebruikten hun verstand niet. Gebruikten het rationeel verstand niet. Hun hersens gebruikten zij niet. Daarom Khalid ibn al-Walid radiyallahu an, een van de metgezellen, die pas heel laat moslim is geworden, in de laatste periode van de zesde jaar na al-Hijra, sommigen die zeiden tegen hem, O beste Khalid, we zien jou als iemand met een gezond verstand.
Hoe komt het dat jij pas zo laat de islam hebt omarmd? Velen van de metgezellen zijn jou voorgegaan. Sommigen zelfs met 20 jaar. Zoals Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, Talha, radiyallahu anhum. Hoe komt het dat jij zo laat moslim bent geworden? En toen antwoordde hij, radiyallahu an, قَدْ كَانَ يَسُوسُنَا رِجَال. Hey, we hadden leiders. Die waren de baas. وَكُنَّا نَرَى أَنَّ عُقُولَهُمْ تَزِنُوا الْجِبَالِ. En we dachten over hen dat hun hersens, hun verstand, heel groot waren. Dat ze heel rationeel nadachten. Daarom volgden wij hen. Maar toen deze mensen sterfden, en hij heeft het over Abu Jahl en anderen, en toen hij een van de vooraanstaande in zijn volk werd, toen zei hij, fakarna fil amr. Toen gingen we pas nadenken. Toen gingen wij pas nadenken. Fa'arafna al-haq, fattaba'na. En toen kwamen we erachter wat de waarheid was, en hebben wij deze gevolgd. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala onze zonden vergeven en ons standvastiger maken op de Koran en op de Sunna van de profeet alayhi salatu wassalam, zoals de vrome voorgangers dit hebben begrepen. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alameen.